Dit programma wordt mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de Afslag Wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland. Een libben van springen, doeken, blokken en slaan kregen zijn climax in wat letter uitroepen waard ta het sportmoment van de 20e eeuw. In een vermidden van enorme ego's wie hij de kalme Nestor, misschien wel de katalysator van het gouden Olympische volleybalteam. Zo'n dat hichtepunt in jontje 96 liet het er een libben van ontspanning en rest. Niet liet het hem nog van slag brengen te kennen. Zelfs de kanker net. Ek al sloeg die een blauwend god in zijn gezicht. Het lichaam bloot sterk, de geest bloot zoen, de kalmte bloot hem redden. Nou hoi! Ja, goeie. Wat had je hier een mooi plakje terug? Goed hè? Ja, fantastisch. Hoi. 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 Welkom. Ik ben Jan. Hoi. Ik ben Bart. Ja, Is er wel eens iemand die de hoornjouwt en die net voor het opmerking mag het door in lengte? Nou, meestal, nou, weet ik niet. Vaak ben het echt wel grote mensen die dat dan herzezen van hoe gek het klinkt. Ja. Ja, maar het is altijd een issue. Ja, het is, ja. En in plak, Ja. dat is natuurlijk echt het eerste wat mensen zeggen. Dus altijd als er mensen in de hoorn joust, Ja. dan gaan ze voort iets te zeggen. Van te jee, praten. wat lang, of wat had Ja. je bij die oors. Ja. Nou, dat binnen vaak, dat zei ze het nou, Ja. maar vaak ben het Lietse band die daar als eerste wil beginnen. Is dat zo? Ja. Maar die gaan een soort van meer Vrijheid of zo, ja. onbeschaamdheid. Ja. Ja. En vind je dat noffelijk of net? Nou, noffelijk, dat is wel eens, het is wel confronterend, Ja. omdat ze heel direct binnen. Ja. En dan is het even schakelen, maar dat Ja. is... ik Maar weet als niet volwassenen zien daar binnen te praten en dan niks hoe zeggen ze, dan viel het misschien echt wel van ja, ze zullen wel willen, maar ze door net. Of, Ja, maar daar had ik geen les van. ik had er nooit les van. Had je er nooit les van? Nee? Nee, bijna net. Nee. Nee, dat is wat dat betreft is dat altijd wel... nou, in het begin wel even, hè, maar dat went ik. Ja. Dus dat is wel een dingetje wat eigenlijk nou bij me jet. Ja. Dus dat zo is dat nou. integraal onderdeel van je leven. Ja, uiteindelijk wel. Ja. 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 Vind je het je mooi? Het is schitterend. Ja, hè? Schitterend. Dacht ik ook. Ja. We gaan even naar boven, dan Ja, snap leuk. ik nou volle mooi uitzicht. Ja, Kom hè? mooi. Ja, Ja. leuk, ik ben benieuwd. Nou, daar ergens laat in de geboorteplak. Dokkum. Ja. Dokkum. Ja, toch? Ja, nee, dat is ik. Maar Dokkum had net zo'n hege tour, die is hier Nou, dat is net weer, want ik wie vroeger mijn scheid. Die kon dan de sleutel wel eens krijgen van de Wettertour. Ja. En dan mochten we erop klimmen en dan, Ja. dan konden we het eilandje. Ja? Ja. Ja, mooi. Dit is echt mooi. Ja, goed hè? Ja. Ja. En wat was de mooie nacht vinden? Mooi. Wanneer je zo manier naar huis staat, dan zei je van, nou, dat vond ik wel een goede nacht. Nou. Ik vind het wel heel mooi om nou, het waar, hè, de mooie de zinnen en dat ik hem opkom, zeg. Ja. Had je het eronder staan? Ja, hij gaat daar zijn daar ongeveer eronder, Ja. zitten we achter die duin. Dus als we hem ondergaan zien willen, dan maar we even uit de studio Ja, bij. door En, even. daarheen. Ja. Ja, vind ik tenminste. Ja, nee. Doop is de baas, hè? Oh ja? Ja, tuurlijk. Hoeveel sprongen maken ze ook gemiddeld per wedstrijd? Nou, dat weet ik Als niet. middelinvaller en hoofdblokkeerder, dan Ja. ga je per rally springen. Ik weet het net. Hoeveel? We gaan wel... Drie keer per punt ongeveer, denk ik. Nou ja, als je bij de onval
springst altijd, want Ja. de springst altijd voordat ze dub uit. Ja. Dus de mag springen, als Ja. de bal nog krijgt, ja of nee. Ja. Maar het blokken springst ook altijd. Want dan springt ik mooi uit de onval door de boeten. Ja, dan maakt en in eigen man op midden, maar dan maakt ik op links en op rechts. Dus dan springt zeker 3 keer per Ja, punt. volgens mij, En dat is dan een gemiddelde set. Dat wie toen bij je nog tot 15 dat wie doe 15 jaar, volgens ja, mij maar- 400 keer of zo. per wedstrijd. Ja, hielden ze dan horen. En daar train je dan ook op. Ja. En dat is Maar die uiteindelijk. knippels die had dus Ja, 400 keer per wedstrijd. Ja, dat kun je me net vertellen hoeveel wedstrijden of was per jaar, training. denk ik. Hè? Ja. Training meer dan wedstrijden, Oké. denk ik. Ja. Ja. En dat is een jaar als 10 jaar lang, 300 dagen per jaar. Ja, Ik heb het net eens uitrekenen, maar dat zijn dus 1000 sprongen. ja. 10.000 sprongen. Ja, dus dat is ook zo. Maar dat is eigenlijk, ja, dat is je ding dan. Maar het is toch een wonder dat... Nee, daar ga ik nooit doen uit. Nee, maar het is toch een wonder dat ze zo uitkomen meestal. Ja, nee, absoluut. Ja? Absoluut. Ja, nee, daar ben ik schietwies mee. Want Ja. ik zeg aan je heen, ik wel, Peter Blanger, dat wie altijd uw voorbeeld, hè. Zeg van nou, die kan dan, die hier dan altijd pijnstillers dit en die ziet op een gegeven moment wie die hard verslaafd. Zeg van nou, zo volle pintjes zie je overal. Maar verder als ging dat ongeluk nog hoor? Nee. Behalve dat op een Nee. gegeven moment de slijtage... Wel, meniscus, hè. Maar de meniscus had wie in Italië. Wie ik Ja. het laatste seizoen zo'n beetje. Dat is gewoon overbelasting. Nee, wie meniscus, slijtage. wie een stukje had eruit halen en Ja. 2 weken later speel ik weer. Oh ja? Ja, dus dat is samen geleerd. En dat wie in het Olympische Rijk, dus dat wie ook wel spannend even. Ja. En ja, en het schouder wat Steekplein. gesloten, maar voor de rest gaat alles wel goed. Ja. Ja, mooi hoor. Ja, dat vind ik eigenlijk heel knap. Want, Ja, vind ik ook. Ja, Als ik om je heen een show, dan denk ik van... schouders en knibbels, er is als een volleyballer die er ongeschonden doorheen komt. Nee, ik heb het natuurlijk ook wel een beetje troffen, hè. Ja. Want op een gegeven moment, ik ben heel, ik ben vrij betierd, zeg maar. Even hè, trouwens. Voor hetzelfde stuk een bekende in. Ja, maar dat is hè. Ken je toch mensen die daar zielen? Ja. Nou, ik weet net ook, die herken ik net, ja. Maar- Maar ik weet dat Joop Halve, die gaat toevallig, die gaat naar de Oostzee daar. Op dit moment. Ja, joh, het is mooi. Dus het kan wijzen dat we daar op dit moment Joop Albeda zielen. Ja, dat weet ik niet. Maar hij zou van Vlieland zou er nog in oppikken. Ja? En dan zou er naar maar station, hoe mooi hè? Ja, geweldig. Dat is een jutter denk ik, of niet? Zit er net al geen mensen op elkaar of ligt dat zo? Zit volgens mij mensen op. Ja. Ik denk dat dat... Komt van Schiel. Of dat binnen de drenkelingen van de boord van Joop Albeda die Ja. nou op ik binnen. Zo wist, had ik het goed ha. 14 doest al in het eerste van DVC spelers in de tweede divisie, klopt dat? En Ja. op die 15 ongeveer een animo. Ja. Dan weet je natuurlijk dat je heel getalenteerd bent. Als je dan al op divisieniveau speelt. Ik volleybal lekker op je 15, maar net op dat niveau. Weet je wel? Nee. Dus je wist van, Ja, ik kan een hele goede volleyballer worden. En Ja, dat- als dan ergens ik al nee. Ik weet wat vreemd is, maar dat is net zo. een plan van, dit gaat niet Nee. werk worden, je kijkt Nee. niet op mijn verzinning? Nee. Nooit een keer. Nee? Nee, het is... Nee, echt niet. Ik zeg ook wel, het is meer al hier wat hoe kwam soms, denk ik wel. Was toen zei ik bij Tolwe toen ik begon. Ja. En ik wil keeper worden, maar dat mocht net van die trainer. Die zei, je stond met het volleyballen daar. En dat Vitol, het 13, 14, was toch zei, dat je eigenlijk heel mooi starig gewoon zag. Nee, dat je naar staan gewoon. Nou ja. Als dat die 14 in de... Nou, derde divisie, dat is net zo heeg. Nou ja, van een jonkje van 14? nou ja, weet ik niet. Ja, nee, misschien wel. Ja. Ja, Ja, kom op zeg. oké, ja. Nee, dat is misschien ook wel zo. Maar ja, dat weer... Ja. Ja, wij zien net dan bij DVC dat de dames die hè, de eredivisie daar, Ja. ja, mijn zusters die spelen daarbij en dat wie dan en dat wie
die wieden al een paar keer kampioen geweest. Ja. Ja, dat wie daar doen een hele grote sport in Dokkum. Maar wie is die... Dus in die zin vind ik het... Maar even los van het geld, wanneer wist je van bliksem, ik ben echt getalenteerd en ik kan echt wel eens in die sport heel ver komen? Op die 14 ongeveer 14, 15 jaar. Dat ik vregen werd door Animo en door Lycurgus. Ja. En dat zie ik echt in het jeugdteam zo'n beetje. En dat het gaat alle jaar mooi achter aan de terug. Ja. En het gaat wel heel snel, dat is ook zo. Maar ik ben nooit van de groen op een zolder gestapt of zo. Het gaat altijd wel heel geleidelijk. Maar dus je bent een hele relaxte, ontspannen kerel, tenminste zoals je zegt. En wie staat als puberik en dacht van, nou, ik ga lekker. Of is toen al heel Nee, absoluut niet. fanatiek daarmee bezig? Nee, echt niet. Nee. En dat heb ik nooit zoveel. De line ging mooi heel terug, zeg maar, van DVC naar de Animo jaren. En beter worden. Ja. En dan was het vregen voor dat bankrasmodel. En haast dan daar een moment van twijfel van, ging ik die redelijk extreme kant is maar op? Ja. Of doe ik dat net om een wat normale leven leiden te kunnen met plezierig volleybal? Het wie eigenlijk wie het een beetje zag van nou. Er wie eigenlijk geen toekomst voor mij in het werknet, maar wel in het volleybal. Ja. En die keuze wie doe heel makkelijk. Ja. En die stap, dat wie wel even een stap misschien. Ben ik wel grutbekker natuurlijk daar in Amsterdam, maar goed, dat ken ik ook wezen soms. Dus ja, dat wie op zichzelf net zo. Net moeilijk? Nee, vond ik net, nee. Ik vond het altijd wel een uitdaging. Ik denk dat. Maar wie? Wij moesten die stap ik maatjes. Ja, die zeilingen, dat wie natuurlijk, die weer trouwens wel verft, hè? Mm-hmm. Die hier zelfs een heel avontuur mee maken in zijn hele leven natuurlijk, maar ik mij het Amerikaanse Het in concentratiekamp damesteam. zit nog iets bij zelfs, hè? Ja. Ja. Dus uiteindelijk is er, dat is net een liedje jongen en hij weer heel charismatisch en hij praat ik over dingen. Hij weer heel sterk in communiceren, hè? En Maar hij vindt natuurlijk ook ongelooflijk dwingen. Dulde hij enige tegenspraak? Vreeg hij wel eens, Jan, wat vind jij? Nee, hij praat Engels. Hè? Nou ja, Schumann, wat ben nou Nederlandse sporters? Wat ben. Ik vind. Een groot voorbeeld ben Amerikaanse sporters. De manier waarop zij sporten, dat is indrukwekkend, vind ik dat altijd. Ja. Omdat zij een andere mentaliteit hebben. Ja, hebben. een andere mentaliteit, ja. Die gaan dwars door alles heen. Ja. En ik denk dat wij ook daar een stap in maatje moesten. Ja. He, wij winnen wat te Nederlands. Ja. Zo van, nou, als het moeilijk wordt, dan horen we ermee op. Maar en sorry dat ik misschien te snel te makkelijk erop van ja, dat best te ontspannen en te relaxed en zo, want ik ken hij natuurlijk helemaal net, maar dat straalt wel heel bot uit. En als ik dan even mij het beeld van Selinger en zijn zoon, die ek natuurlijk bloedfanatiek weer, en Peter Blancier, die straalde aan allerlei kant nu, er onze zwerver, volgens mij bijna in extreem is. Die man die wie zo fanatiek. Ja. En dat soort mannen kan ik me goed voorstellen in zo'n model, mooi Selinger. En Do als relaxed, ontspannen kerel. Ik kan me voorstellen dat het voor mij soms een moeilijke situatie is om in zo'n sfeer te verkeren. Nou, misschien juist daarom wel. Ja? Ja. Zwerver wie meer in, dat wie meer een volgeling. Zo van als Selinger zei rechts, dan ging hij rechts. Ja. En als Selinger zei links, dan ging hij links. Ja. En wij dachten wel eens even na van, nou, zullen we dat, ja. En soms moesten we wel eens een drempel over, om echt verder te komen. Dus in die zin denk ik dat alle spelers wel nederig werden.
in zijn team. Ik bedoel, Soosma wie Soosma en Gravert wie Gravert. En nou, ik denk eigenlijk dat wij qua acceptatie misschien wel tol wie een enig hoorn hebben om dat een beetje helder te krijgen. Je binnen met een club topspelers zit je in de bankrashal. Ja. Je weet in Italië en Amerika wat groot geld verdienen en Ja. je zit een minimumleen, denk ik, ongeveer, zowat. Zit Ja, je minimumleen. daar wat te zwitten. Ja. Wie dat wel eens een discussiepunt dat je nou ja, en daar is met elkaar zit te praten van god jongens, wat doen we als er aan ons getrokken wordt? Nee, had we meer een gentleman's agreement. Zo van nou, wij doen dit. En op een gegeven moment, wie het zei, dat wij kregen altijd een contract voor een jaar. En dat wie minimumleen. Ja. Nou, dat wie de afspraak al jaar hetzelfde. En nou ja, er kwam op een gegeven moment er wat een kink in de kabel. Want ik hier op een gegeven moment al eens even wat leenstrookjes van Noor. Ik denk van nou, dat klopt ook net. Ik zit nooit in een oortje strookje. Nee, maar die zei ik al lezen. Ja, oké. En dat wie toevallig dat ik hier het minimum leen. Ja. En dan hoorde hier haast het dubbele. Oh ja? Ja, maar dat wie ik net afspraak. Nee. Dus dat gentleman's agreement, dat wie bij mij in één keer voort. Toen viel ze ja raar En toen zei ik van nou, dan tjen ik mijn contract uit en dan ging ik volgend jaar voort. Ja. Nou? Maar had je net zo van vrienden, waarom gebeurt dit? Ja, had ik wel vragen om Ja. een manager en die zei ja, maar ja, nou ja, alleer, er begon wat te rommel in natuurlijk. Maar uiteindelijk, het wie net Ja, eerlijk. maar dan viel je toch verred. Ja, dat je wie net ging eerlijk. zo'n soort secte in. Ja, En dan Jos, van ja, die krijgt god door die twakjes vol als ik. ja, Dan viel ze bij de poort na. ja. Nou ja, dat is ik zo. Nou, ik zei dan is het van mij de keuze makkelijk, dan ging ik voort. Ja. Nou, dan, Dat wie ik zo makkelijk? Of haast en nou? ja. Nee, dat is voor mij doen. doen makkelijk. Nee, dat ik al, ja, nou ja, uiteindelijk weer het wel makkelijk. Ja. Ja. Ja, dat zag ik het wel in Holland. Ja. Ja. En plus het feit dat ik En dan zit maar Ronald Zoutspot, ik in de auto. En dan zei ze van, nou, ja. Nou, die joeg mij gelijk. Ja. Maar er was een periode die joeg mij geen gelijk. nee. En nou ja, ik zei, ik tjen gewoon mijn contract uit. Wanneer eindigt het? Nou, dat eindigt in augustus. Nou, dan bleef je tot augustus. Ja. Nou ja, en dan moesten we nog wat toernooitjes afdraaien en wat trainingjes. Nou, dat was wel eens wat lastig natuurlijk. Maar ja, het is het beste wat me ooit kwam is. En En viel eigenlijk is het echt het beste voor het hele Nederlandse volleybal geweest. want achteral, hè? Achteraf, net dat het mijn ding is, maar dat is wel, dat was dus weer een drempel verder. Ja. Omdat je uiteindelijk, je kan wel steeds in het hak blijven, Ja. maar het moet in de wedstrijden gebeuren. En dat weer het mooie in Italië, want er is nou, 2 wedstrijden in de week. Ja. Op hoog niveau, het hoogste niveau. Het wie de beste competitie van de hele wereld, zeg maar. Dus dat wie uiteindelijk, hoe mooi wordt het haar. Twee uur en 3 kwartier spelen. Stop voor Guido Guts is goed. Bas van der Goor in het midden is goed. 14-13. Nederland 1 punt af van de gouden medaille hier in Atlanta. Maar ze hebben zelfs de opslag. Was zo'n wedstrijd nou helemaal op die netvlies of net? Nee, helemaal niet. Nee, hè? Nee, ik ben er heel slecht in. Als Peter juist, die wist precies hoe het ging en het puntenverloop en weet ik het wat. En een beslissende rally. Of Ja. zo, hartstikke net. Nee, ik net.
Want in het stukje, in die laatste 4, er komt dus maar één. Of is het net tegen? Ja, dat Ja. ben ik, ja. Het is het enige moment dat er even in komt. Oké, ja. Althans, in. Voor het blok even. Ja. Ja. Maar zo'n moment bloot net op die netvlies dingen. Nee. Dit weer die laatste actie in het Nederlands team. Zo is het Ja. wel toch? Ja, dat Hij is staat niet in je geheugen. Nee, hè? weet ik niet. Rondzwerven. Maar nog niet. Toffoli. En dan Gianni. Nee, buiten de antenne om. Ja hoor. Nederland wint met 17-15. De 5e set. En Nederland wordt Olympisch kampioen. Maar het is, wat dat betreft is een gouden medaille is heel bijzonder. Ja. Maar het is uiteindelijk, het hele oeuvre, zeg maar, vind ik volle meer om te beginnen. Of in mijn gedachten gaan dan alleen nog dat laatste. Ja. Want uiteindelijk, het hier goed over de kant kennen, dus ik zeg. Ja. Ja. En dat was mijn hele leven, dat wie net oors geweest. Nee. Volgens mij, nou weet ik net, denk het net. Nee, maar misschien, maar dat beleeft publiek oors. Als Ja, de nee, maar deelnemer. maar het is ook het publiek die er een waardering aan hangt. Of de media, het is maar Zeker nog, wij als publiek weten eigenlijk dus alleen nog maar het laatste punt. Ja. In mijn herinnering zit eigenlijk alleen nog maar die klap van de Italiaan boet die antenne aan. En bij die zit er 15 jaar die er van Ja, zo, ja. Maar zonder die laatste klap van de Italiaan, hier ik die 15 jaar oors waardeerd. Uiteindelijk. Ja, misschien wel, ja. Ja? Ik dacht, oh ja, dat is een man die het vroeger een keer volleyballen en dat goed ging. Maar dan is net die gouden Olympische winnaar. Dus het is eigenlijk heel raar dat bij het publiek zo'n moment eigenlijk alles is. En dat zo het als oeuvre beschoft. En eigenlijk zo van, nou ja, mijn carrière, wie kreeg een mooie weg zonder die gouden. Ja, want dat wie al, ja, dat weet ik wel. Tenminste, dat denk ik wel. Ja. En uiteindelijk heb ik gouden jaren gewoon, met name in Italië, vind ik zelf, ja. Daar heb ik een hele soort, dat vind ik eigenlijk het mooiste steekje. Ja. Ja. Mooier is dit? Ja. Ja? Ja, dat mag ik misschien net zeggen, maar dat vind ik wel een heel mooi steek. Ja. Ja. Dat verlangen is er net om dat gevoel weer. Nee, vind je dat vreemd? Ja, dat vind ik vreemd. Oké. Ik zei net zeggen dat ik dat net oké vind, of zo, maar dat verbaast mij. Omdat ik zo me zou goed voorstellen kunnen, omdat zo... Zeg maar, er viel zoveel adrenaline op dat moment, weet je wel? En weet ik het, hoe dat al je werkt, dopamine en endorfine. Er gebeurt zoveel in je lichaam als je in die topsport bezig bent. En vooral die ik neem maar die orgastische momenten, als die bal bam naar beneden blokt, dat doet iets met je lief. En dat viel ze nog nooit meer. En ik zou me zo voorstellen kunnen dat dat gevoel wel eens mist. Ja, nee, dat heb ik dus net. Nee. En dat vind je zelf, dat verbaast je net als dat net had. Nee, nou dat weet ik net. Ik ga dat heel... dat is hetzelfde als ik op een gegeven moment ergens klaar mee ben, dan ben ik er klaar mee. Ja. Van Nou, het is hard werken met een concreet doel. Ze is nou naar een ontspannen situatie. In een soort van... met een open einde, zeg maar. Dat zou ik eens de tekst zeggen, maar het is... Ik bedoel dat helemaal net negatief, maar Nee, ik ben zo benieuwd. maar het is ook wel zo van... Het zijn twee totale verschillende manieren van leven. Ja, En daar viel dus die toen lekker bij. ja. En hier viel stuk lekker Ik bij. ken me er heel goed goed aan hoe aan. Ja. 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 En ervaar dat als als de beloning van dat hele fysieke en concrete werk was die je haast als topsporter. Viel dit als de bonus van de inspanning? Of viel dit als een
Afterlife, dit is, achter. Ja, nou, nee. Dat is niet zo goed. Het doel verderop, 4 uur verderop of zo, dat is 4 en dat is eigenlijk dit. Ik leef Joet en dat eigenlijk steeds meer. Joet is mooi. Zo. Ja. Dat komt steeds meer in beeld. En dat wie vroeger eigenlijk ook al zo. Ja. Maar dat is nog steeds. En zeker als je ziet wat er al hier om je heen gebeurt. Maar mensen die om je heen verdwijnen of die hun doel net nakomen of nakomen kennen. Ja, wat dat betreft ben ik meer iemand van het moment, zeg maar. Het is heel simpel. Tegenspoed, hoe komt iedereen? Dat komt bij iedereen. Er komen mensen om je heen die je verliezen, die je heel dierbaar binnen. Ja. Of je krijgt zelf een ziekte. Of je krijgt zelfs wat, of je weet ik het wat. Hoe komt je? Gelukkig, ik kan gewoon kist toch wel 100.000 winnen. En of de kist de meeste dingen kan die ook komen in één keer. Maar dat zijn 2 dingen die je net in de hand. Nee. Het verdriet net en het geluk net. Het enige wat je wel in de hand hebt, dat is vreugde. Ja. En vreugde, dat is heel belangrijk in mijn chinslag, maar ook mijn voorspoed. En ja, ik heel het alle dagen uit het gewone leven. Ja, dat beziek ik wel. Maar ik uit die ontspanning, uit dat gevoel van ontspanning, dat hij dat zak gelukkig maakt je in? Ja, dat is zo. Dus ik is heel bewust die ontspanning op. Die Hoe ontspanning, die ontspanning bedoelt? Nou, ik zeg van, ik probeer toch coach te worden. Oh, zo. Of trainer te worden. Oh, zo. Nee. Nou? Ja, zo. Maar Nee, die uitdaging. Door richting leven nou heel ontspannen in. Ja. Ja. En dat jouwt die vreugde, of die mogelijkheid om die vreugde... Nou nee, maar meer dat ik niet van die band van mij en wat ze dan ook doen, wees ik binnen en ik beziek je om daar is nou ja, hoe ga je ermee om? Hoe is dat bij jou? Is dat iets, was dan, wat op een gegeven moment best wel eens kunnen verklaren? Ja. En had dan een soort van verhoogd risico voor altijd? Of is er nou helemaal niks meer? Nee, ja, dat weet net dat ik weet. Ja, ik ben 3 keer gaan verklaren, hè? Ja. Ik kan me voorstellen dat het vertrouwen dan in dat skin verklaren op een gegeven moment ook wat anders. Daarom, dus nee, wat dat betreft is dat ik zo van, het komt zoals het komt. En dat is misschien wat, dat is, is beter mooi, voor jouw leven is mooi. Ja. Nou, zo. Ja. Nee, maar dat ben ik verder wel... Maar werd het nog gecontroleerd geregeld? Nee, dat had me nooit in de macht gewoon of zo. Nee, hè? Nee. Eigenlijk net tiens? Nee, volgens mij... het is wel besef even zo van zak je er niet een keer. En, maar al heel gauw zo van nou, wat kunnen we er dan aan? Ja. En dan moest die hoei aan en ik zie het er vallen wel op een goed plak, ik het idee. In Leeuwarden, in een speciale audio, hoofd-hals-oncologische afdeling. Ja. En ren daar maar eens del en dan is het kan 1 keer beter en 100 keer minder. Ja. Ja. Maar lekker goed koers je weer redelijk blijmoedig oer aan on het vervolg en jou meer maar weer oer. En A is B en dan komt C en zo. Ja, dan gaan we dat weer. Ja. Ja.
Is dat een houvast? Wat ziekest? Of is dat... Oerjan. Oerjan. Ja. En ja, dan jou ook mee hoor, ja. Ja. Ik denk dat dat het is, ja. Goh, dus zo hast helemaal net beelden bewaarde fragmenten van al die volleybalwedstrijden op die netvlies. Kun je echt net ondertonen van dit had ik als het mooiste moment viert van al die wedstrijden, al die jaren. Nou. Ik zoek net in een moment Een de uitpikken kennen. Een beslissend blok in een beslissende finale. Waarvan ik denk van ja, die kan ik nou wel oproepen. Ja, we winnen ze vol, jongen. Oh. Hoor op, man. Nou, Nee. komt er nog eens niet een droom voor? Een volleybalfragment? Dus morgens werken we steeds van, hey, ik ga een stukje wedstrijd herbeleefd of... Ik herinner me eigenlijk zij zangen te dromen. Nee? Nou, bijna nooit. Nee. Ben ik dan echt vreemd? Of, Zit ik steeds als vreemd? Nou, nee, maar dat was... Hey, kijk eens, ja. We hebben geluk, want het is maar een heidingshoekje, want hij is door binnen een minuut is hij weer voort. Maar dan bekend ze dat we hem opkomen, Sjen. Ja. Wauw. Als we dan nog 1 keer verstaan, hè, die bal. Nee. De hele nacht naar 1 keer verstaan. Ik ga haast de neiging om hem Om mee te gaan? om hem niet te jan, om gewoon te zien van waarom. Hoe goed ik voetbal ik nog. Jammer, hè? Ja, dat vind ik echt. Ja, hè? Ja, nee, leuk. Ja, ja. Nou ja, die kant op. Hey, hartstikke bedankt. Heel bedankt. Ja, graag En gedaan. succes nog even deze weekend. Dankjewel. Oké. Wel Hartstikke thuis. Hoi. Hey, Ontjen. Hoi. Als je een camera in huis weet dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter de camera uitbreken. Maar dan betekent het nog net accepteren hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja. Dit programma waard mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland.